Ja, dat is gelatine. Ja, terwijl gelatine, dan doet hij hier, zoals maar goed zitten. Het voelt een beetje raar. Het voelt krijgt alsof er al je liming hier zit. We beginnen met warm draaien. En dan gaan we inzwemmen. Meestal doen we de nieuwe figuren. En dan gaan we met de solo's en duetten en zo. Dit is geen normale zwemles, of vol? Nee, het is synchroon zwemmen. Synchroon zwemmen, wat is dat? Het is eigenlijk een soort ballet in het water. Je moet lienig wezen en moet ik volle kracht hebben. En wat voor kracht, hoe gaat dat dan? Nou, vooral moet je jermspieren hebben. Want als het op de kap zit, dan moet ik omheen kunnen komen. En dat doet mij die hand. En hoe zit het met die spierbon? Laten zien. Hoe is dat om met die beiden te zwemmen? Volle leuker dan alleen. Waarom? Dat is dat samen. Dus ja. En dat vies jou ook? Ja, het is veel leuker, want alleen kan het ook eng zijn. Met z'n tweeën is het gewoon veel leuker. En waarom eng dan? Nou ja, als je bijvoorbeeld... Ja, al die mensen die zitten dan soms te kijken en dan zit je dan alleen en met z'n tweeën is het ook nog gezellig. Nou, wanneer het boven komt, adem zeg maar. En door de neusklem kan ik wat langer ademen. Want dan kreeg ze water in die neus en dan was gauw naar boven daar. Alleen net door de neusklem is dat net zo. Want doet die neusklem ook een beetje zeer? Nee, had er heel nog les van. Hoe lang is die adem inhouden? Dat weet ik net. Zullen we dat eens even testen? Is de klaar voor? Ja? Oké. 1, 2. Zo'n 40 seconden. Binnen de dek namen van die figuren. Ja, hier had de balletbeen, Barracuda, Oceanita. Barracuda of zo? Ja, Barracuda. Wat is dat? Dan lijst de eerste weer op die reg. Dan zakken ze naar beneden. En dan schept hij zelf weer omheen. Wat is daar zo leuk hoor? Prijzen winnen. Dus het gaat om de prijzen? Ja, nou ik kom plezier, ja. Voor mijn jitje, hier mijn pakken toen een prijzen vastmaken. Hoeveel prijzen zitten er nou in? 2. Maar er komen nog volle meer bij. My name is Jetse Welskut and I live in Holland, Michigan in the United States. I have lived there for 63 years already, maar ik ga het alweer in de Gasper wennen en dat was een van mijn beste tijden. In 53 ben mijn huid met immigreerd naar Amerika daar. En dat was een groot avontuur voor mij vanzelf, want ik wist er niks van af. Ik had goed in Amerika, maar ik ben hier volle lauwer.
Daarom kom ik hier elke jaar. En ja, ik wil heel graag wennen, maar dat kan niet. Mijn vrouw is een Amerikaan en die wil je net wennen. So. Daarom kom ik hier elke jaar. En dat is wel best. Maar als jouw liefde voor Friesland zo groot is, dan is dat een behoorlijk offer dat je opbrengen moet. Ja, dat is ik zo. En is dat wat vol te houden? Ja, wel. Ja. Ja, nou. Ja, ik heb er was ik niks aan doen. Maar ik heb een soort plezier in elke keer dat je komt. En ik heb een soort vrienden, goede vrienden, ja. En ja, ik hoor op fietsen, dat kan je heel goed doen en veel beter dan in Amerika. Toen ik hier eerst kwam in 1963, ik dacht, god, wat is je lied? Daar kom ik net bij. Maar ja, dat ben je wel ongeveer zelf. Nou praktiseer ik dat meer over. Maar in Amerika, ja, ik rijd een dikke, ik rijd een parkeertrein. Grote shoppingcenters is erbij zijn en ze zijn hier meestal 24 uur een dag, zondagen in de week. En ja, zo je kan altijd mijn boodschappen doen, nacht en dag terug. Had jou nou een hier Oerslaan zoen en je zoen eens een keer net naar Friesland gaan, wat voor gevoel zoe je dat jou? Een raar gevoel, dat gebeurt ik net. Dan mag ik erg ziek worden, dat zal ik je wel vertellen. Is er in Amerika ook nog een dat je Fries maar praten kunnen? Nee, niet. Ik praat nooit Fries. Alleen dan ga ik opbellen hier. Dan wel, maar dat was net, ja, nee. En ik zei, als je hier en Omroep Friesland, zoals ik bezit elke dag, zo daarom, daar leer ik wel een beetje van. Het gaat jou nog best al. Ja, nou, ik probeer het al. Ja. Is er nog een kans dat jou uiteindelijk waarom komen in Friesland? Ja, misschien wel, maar wat maar zien. Ik doe het net als zeggen, maar mijn vrouwtje je misschien ik wel een nee, zo wat maar voorzichtig wijze was, dat kan wel knap voor je verstaan.